De druk op Omrin en de REC neemt heel iets verder ta. Verschillende politieke partijen in gemeenten als Haars willen dat Omrin vreed in de onderhoudersvergadering een duidelijke opdracht krijgt. Geen bezwiertje in de dwangsom en zwaar je dat de bedrijfsviering beter wordt. En intussen discussiëren politiek, tjenstanders en zaakkundigen drok verder over wat nou wol en net gevaarlijk is. De Hazes maakt zich haar, die als politieke meerderheid, zwargen hoe de beruchtjouwing. In het begin niet. Want ik ging ervan uit dat we het allemaal veilig bouwt en dat voldoet aan alle eisen. Maar nou je veel meer horen over die fabriek en dan maak ik me wel druk. Ja, waar moet je er anders mee naartoe? Je kan ook een gat graven wat erin gooien, daar hebben we er over 50 jaar nog last van. Toch? Ja. U vindt de discussie een beetje... Ja, ik vind het ver gezocht af en toe. Ik heb Ja. het idee dat ze nou een beetje spijkers op laag water aan het zoeken zijn. Als je dat allemaal een beetje volgt in de media. Ik geloof wel dat het wel waar is. Ik heb zelf COPD en ik merk dat het gewoon erger wordt. En ik heb er nooit bij stilgestaan dat dat kon zijn, maar de laatste tijd begin ik te denken, misschien is het daar wel door. En ik ruik er niks van. U ruikt er niks van. Nee. Maar ik heb een slechte neus. De RIVM, het Rijksinstituut voor Volksgezondheid, het onderzoek die in de omjouwing van de afvaloven naar dioxine. Zij komen tot de conclusie dat er geen verheging in het dioxinegehalte zit en dat er geen aanwijzingen binnen dat er langere tijd dioxine uitzetten is. Stichting Afvaloven Nee en haar toxicoloog vinden dat er net op goede plek onderzocht is en blijven bij haar standpunt dat de afvaloven gevaarlijk is. Joen willen ze dat weer uitlezen onder Hazes. Als hij massaal komen is de vraag, maar de meesten vinden wel dat er nou wat barren moet. Sluiten zou het beste zijn, maar er zijn natuurlijk heel veel belangen. Hè? Er zijn een hoop gemeenten die hebben daarin geparticipeerd. En ja, het gaat allemaal om geld natuurlijk. Slopen dan maar. Weg. Ja. De gezondheid dat gaat boven alles.